We hebben de aalscholver weer gelokaliseerd. Maar dat beestje slaapt nu. Oh, kop omhoog. Zo dan. Gelijk weer wakker. Maar, kijk, daar is hoe mooi dat is. De ondergaande zon. Is dat niet mooi? Zo heerlijk genieten hier. Wat een genot, hè? Zo mooi, zo mooi, zo mooi. Oké, beestje, je wordt als pinguïn aangezien. Alsof er pinguïns hier al leven. Ja. Oké dan. Geweldig. Geweldig, geweldig, geweldig. Ja toch? Oh godje dikke. Geweldig gewoon. Maar oké, we gaan zo meteen denk ik wel weer verder. En als ik thuis kom, tenminste we hopen de ondergaande zon nog verder zo meteen als die de zee raakt, dat we dat nog kunnen zien. Dat we dan zien zakken verder. Dat is zo mooi. En ja, we hopen dat dat ons lukken zal. Maar we gaan dan eerst helemaal nog weer die kant op. Dus wie weet, komt het goed. Zo zeg, tot straks! Prachtig, hè? Nog even een keer zo'n aardje. Zo mooi. Op, ja. Toen kwamen we denk ik dezelfde tegen, ja, maar toen kon ze er ook heel dichtbij komen, maar dan kon ze nog zo wat aaien. Ja, normaal wel. Ik denk dat die uitgeput is of zoiets, door de warmte ook. En het wordt nou wat koeler. Maar kijk eens naar de zon, hoe mooi. Ja, ik vlog hoor, ik film, komt op YouTube. Hoe mooi, hè? Zo vredig allemaal. Je hebt heel veel engelgeduld nodig voor zo'n beest te benaderen. Maar, nou werd er weer gezegd, het is een pinguïn. Kijk, oma, een pinguïn. Geweldig. Ja, ik kon het bijna aaien. Ja, het scheelde niet veel. Sporadisch is dat. Maar kijk naar de zon, hoe mooi dat is.
Oh, jij gaat luisteren of je de zon in de zee kan horen, Sarakka. Denk er maar, als je is. Wel. Maar ja, volgens mij ook een keer dat beestje, wat maar wat. Ik weet het niet. Is het nog een jong beestje? Wat is dat voor een? Hebben ze nog nooit aalscholven gezien? Mooi hè? Maar zullen we eerst nog een stukje verder rijden, schat? Ja. Ja, we gaan weer verder. En hopen dat we de zon niet zien zakken. Kijk dan eens, hoe mooi. Hij is knalrood voor ons. Ik weet niet hoe die voor jullie is, maar voor ons is die knalrood. Toch, Chrissy? Ja, rooie kan niet. Rooie dan rood kan niet. Dan komt een rode tomaat aan de hemel. Ja, knal, knal, rood. Maar we gaan eerst verder rijden, denk ik. Toch? Ja, toch? Dat kunnen we doen, ja. Ja, gaan we doen. Tot straks. Kijk eens hoe mooi. Hij gaat nog heel hard. En als je goed kijkt, dan zie je vlak onder de zon nog een bootje gaan in die rode gloed. Zie je dat, Chrissy? Ja, ja. Mooi, hè? En er is weer een Pokémon die ik vangen moet. Nu verplicht Pokémon vangen. Ook dat nog. Oeh! Die valt. Zijn natte slippers aan. Dus ja, wie doet dat dan ook? Eigen schuld, dikke bult. Hallo. Mooi hè? Zo lang geleden dat ik dit heb gezien. Dit is jaren terug dat ik het zo gezien heb. Zo mooi. Die heb ik ook. Dit wordt een lange vlog, geloof ik. Denk ik. Kanonnen. Ik ruim hem weer even op, want het duurt hem wel even hoor. Ja, ik ruim hem weer even op. Helaas zakt hij niet in de zee, maar in de bewolking. Die daar, weet ik van waar, is. Maar het is wel een heel mooi gezicht. Dat geniet ervan. Het is dus nou niet van ga je mee naar de dijk, kan je de zon in de zee zien zakken en zie je dat hij doet? Nee, want dan verdwijnt hij in de wolk. Toch? Ook mooi hoor. Ja, zeker. Merk het vanzelf alweer eens een keer als hij de zee induikt. Ja.
kijk dan. Geweldig. Hoe mooi. Ik ben bang dat hij nou wazig wordt voor jullie. Dus ik laat hem lekker zo. Mooi, hè? Wat geweldig mooi. Echt zo mooi. De zonnevlog. Kijk dan hoe hard dat gaat. Het is niet de bloedmaan, maar de bloedzee. De bloedzon, hè? Sorry. Ik ben helemaal van mijn propo, man. Wat mooi, wat mooi, wat mooi. Geweldig! Hij is bijna weg, jongens. Bijna. Bijna, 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 bijna. Komt ook nog een bootje aan. Een blubberbootje, zei mijn moeder altijd. Oftewel, een rubberbootje. Kijk dan. Enkel nog een rood waasje van de zon nog te zien. En een randje om dat wolkje heen. En toen zei het zonnetje, ik ga opstaan aan de andere kant van de wereld. En ik schijn daar weer vrolijk op los. Daar aan de andere kant. Mooi, hè? Nou, hij is voor mij onder, dus ja, ik ruim hem weer op. Ze zeggen tot straks als ik weer thuis ben, of weet ik veel wat er nog gebeuren gaat. Ik weet het niet. Maar in ieder geval, tot later. We zijn weer thuis. We zijn weer thuis. Wou jij koffie? Of een sappie? Ik heb nog een sappie. Nou, doe maar koffie. Doe maar koffie. Ja. Wou je daar ook een cookie bij? Oh, lekker. Lekker. Nou, jullie merken het. We gaan lekker even naar de koffie. En een koekje. Dat ik zou zeggen. Voor later op de avond wel trusten. Slaap lekker met mooie dromen. En tot aan de andere kant van de nacht. Doei doei allemaal. Tot ziens. Doei doei. Tot later. Dat is de maan, die achter een wolkje verscholen zit. Ook mooi, en morgen is die net zo rood als de zon vanavond was. Dus, geweldig. Kijk, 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 komt die om het hoekje vandaan. Mooi, hè? Oh, wat mooi. Ik zag hem, ik liet die boek vloggen voor jullie. Wauw. En dan komt hij tevoorschijn. Goed, hè? Echt mooi. En morgen moet het een bloedmaan wezen. Zullen we ook weer vloggen. Dus tot later. Het is trouwens nog hartstikke warm. Ja. Oh, ik moet hem eens terugdraaien. Oh.
Het is nog zo warm, zo warm. Echt vreselijk. Ik hoop dat jullie mij zien. Even mijn poortje dicht. En op slot. Zo. Het is nog zo warm. Echt. Ik heb alles open. Alles open. Alles open op mijn raam. Het is echt te heet. Niet normaal weer. Maar ja, ik ga nu echt sluiten, want ik ben ook back af. Ze zeggen, welterusten. Doei, doei.